Ik denk dat we een mooie eerste sneer krijgen. En we maken een lasagnekuil van. En dan vind je de verschillen ook niet terug als je over een paar weken de rest van de eerste sneer maait. We zijn hier bij familiebedrijf De Groot in Laren Gelderland. Wij doen hier nieuw Nederlands weiden. En we zijn vandaag hier aan het grasmaaien, de eerste snede. 3 weken eerder dan normaal. Er staat best een goede snede. Staat er. En we hebben hier 120 melkkoeien, 75 jongvee. En we proberen hier zoveel mogelijk natuurinclusief en regeneratief te boeren. En we hebben in totaal 90 hectare grond in gebruik. Wat we nu zien is het dit jaar veel meer bodemtemperatuur dan andere jaren. Daardoor is de bodem warm en groeit de gras veel harder. Gras groeit uit water. Er is enorm veel water gevallen afgelopen winter. En het is ook sommige plekken nat. Hier ook een nat plekje zit er nog. Dat is een nadeel. Aan de andere kant groeit er ook veel meer gras. En, ja. en is het, zeg maar, de helft van het gras maaien we nu. De andere helft laten we nog staan tot het droog wordt. Dus best lastig dit jaar. Wij doen regelmatig analyses en gras zit rond de 1000 fem en zit door de 200 ruwe eiwit heen. En met behoorlijk wat suikers. Dus dat wordt nog wel een uitdaging in de voeding. Wij hebben 80% van ons gras dan kunnen bemesten met brunvermester. En we hebben ook al 70% van ons bouwland bemest. We moeten ook nog granen zaaien, dat is een uitdaging, er is ook veel te nat voor nog. Dus het is echt een bijzonder voorjaar. We gaan vanmiddag beginnen met de eerste schudden en morgen. En morgenmiddag beginnen we met kantenharken. En vrijdagmorgen begint de loonwerken met de grote harken, de gras bij elkaar te harken. En vrijdagmiddag gaan we om 1 uur hakselen. We hebben hier maar 1 trekker en die doet alle werkzaamheden die we zelf kunnen doen. Maar het maaien, het harken en het inkuiden laten we de loonwerker doen. Het bemesten laten we de loonwerker doen. Wij doen een klein beetje landwerk zelf. En voor de rest besteden we alles uit. Aan loonbedrijf Beltman uit Almen.